op het menu? We hebben vandaag 2 soorten stampot. Stampot, hutpot en zuurkool. En dan een toetje vanillevla met bessensap na. Wat is dit? Dit is de friteuse, die wordt even gevuld. Dan kan je patat bakken. En wat is jouw taak van de week? Ik doe allerhande spandiensten die er maar binnen. Zowel in de keuken of voor waar ze met me nodig binnen. Ik ben vrijwilliger. Dit is mijn 14e keer, denk ik dat maar niet. Die vrouw hier nog voor de 20e keer maar ook. Dus je bent even op vakantie? Ja. De tweede keer. Nee, wat toch niet. Maar we moeten maar bij mij. Nou, het waren er aan bij. Ja. Maar het is verwacht je dat vlieg niet zijn dat kan de laatste keer worden wezen. Maar het valt bij mij. Nou, wat lekker eten? Ja, heerlijk. Ja? Ja, prima. Ja. Toen zie ik het minder. Ja. En je bent hier maar je vrouw? Mijn vrouw, ja. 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 Nee, mijn vrouw vindt het prachtig. Alleen dat ze kan haar net uit erin. Nee. Nee, maar ze vindt het wel mooi. Ja. Ja. En de vrouw die zit nou in de vlekken. Nee, maar ze heeft het goed net zeggen. Ze weet zelf wel dat het net was kan. Ja. En dan ben je ook nog op jezelf. Ja, ik ben op mezelf. Ja. Dus Sam Wieke, als dit, dan ben je hem echt weer even te jaren. Ja. Maar zo, ze komt alle snijden, komt ze thuis. En met bussen. Ja. Komt te snijden even thuis. En dan gaat iedere keer naar bed. Ik ben uiteindelijk maar als gast. Ja. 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 En, Ja. Maar voor de hoeveelste keer dan nou? De eerste keer. Want je toen in de vlekken schieten, mocht de revalidatie mocht nooit mee. Nee. Dus je bent maar valk hoor. Dus, en nu weer dan wat plaag oer. Nou, en nu hebben ze steken wat van die hampelman naar ze mij nou. Ja. En dan mij nou. Ja. Nou, ik wens je een mooi weekend aan. Ja, dank je.